ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Oeh, ik haat Smurfen! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe, ik krijg jullie nog wel! Ik moet zeggen, dit is de ergste droogte die ik in mijn smurfenbestaan heb meemaakt. Die hitte verdroogt mijn hersenen, maar ook mijn kool. Nou ja, het kan niet erger worden, zeg maar dan. Wat een dag. Het lijkt wel of ik smelt. Ja, het is zelfs te warm om te slapen. Nog erger, het is te warm om te eten. Nee, dan, dan. Maar ik weet wat tegen die hitte. Ik maak een grote kan met smurfbijensap en ik ga lekker met niemand delen. Oh nee, geen smurfbijen. En geen smurfbijen betekent geen smurfbijensap. Als deze formule werkt, kan ik van kleine wolken grote wolken maken. Dan krijgen we eindelijk regen. Oeps. Nee, maar. Rustig nou. Nee, kom nou, wacht. Oh, stop. Oh, als ik maar bij een fles elfenwortel kan, dan... Nou, je kan zeggen dat mijn vergrootmengsel werkt, hè? Gauw op de wolken proberen. Jongen, ik durf te wedden dat dat mengsel lekkere dikke smurf bij je kan smurfen. Ik meng maar een heel klein mengseltje. O, potige, wat aardig toch van je om al die zware stenen uit mijn tuin te dragen. Vooral in deze hitte. Alsjeblieft. Wat ben jij toch sterk, zeg. Als ik dat zou moeten doen, dan viel ik flauw. Nou, dag hoor. Dadelijk heb ik een heleboel smurf bij je sap. En het is allemaal van mij. Oh. En dan moet ik weer een nieuw mengseltje maken. Hey, wat gebeurt er? Misschien is het de hitte en ben ik alleen maar aan het dromen. Oh, ik droom niet. Grote smurf. Hoe was het ook alweer? Een scheut paardenbloemsap en een druppel paddensweet. Help! Grote smurf! Grote smurf! Oh, daar komt iemand aan. Grote smurf, ik ben het. Potige, doe alsjeblieft open. Je hoeft helemaal niet zo'n vreselijk grote... Groot! Hij is een monster! Terug, Brilsmurf! Waar is grote smurf? Hij moet me helpen! Ik was even aan het uitblazen bij de smurf bij je heuvel en toen... Smurf bij je heuvel? Ja! En toen viel er wat van dat spul op me en... Spul? Bedoel je soms poener? Ja! Ah, oh! En ik moet grote smurf vragen om me weer op normale grootte te brengen. Wacht, je hoeft het grote smurf niet te zeggen. Huh? Ik bedoel, kijk om je heen, joh. Nu kun je dingen doen waar de andere smurfen alleen maar van kunnen dromen, niet waar, smurf? Oh, ja, natuurlijk. Dat is zo. Ja, waar. Jij bent nou de sterkste smurf ter wereld, hè? Ja, nou en of. Ik weet dat ik die stenen nu in een smurf uit smurf in stuin kan smurven. Wacht, mijn tuin! Maak
je maar geen zorgen, Smurfin. Dit is toch niks als je zo groot bent. Zeg, Brilsmurf, hoe is dat eigenlijk allemaal begonnen? Ja, dit is wel raadselachtig. Ja. Het is klaar, Smurfin. Hoe vind je? Hé, dat is mijn huis. Ik ken mijn eigen kracht niet eens, zeg. Oh, ik haal toch liever Grote Smurf even. Wacht. Grote Smurf is met heel belangrijke dingen bezig. En we kunnen hem beter niet storen met onze kleine probleempjes. Kleine probleempjes? En nou ga ik iets doen wat ik altijd al heb willen doen. Ik ga die karkamel vangen. Oh nee! Botige, wacht! Oh, alsjeblieft, Botige, niet doen. Karkamel is gevaarlijk. Nou, niet meer. Nou zal hij zijn gelijkenis ontmoeten en dat ben ik. Nou, maken jullie Smurfen je nou maar geen zorgen, want ik weet precies wat ik doe. Ze rust genoeg. En nou ga ik naar Grote Smurf toe. Ja, laat ons Smurfen. Ik heb een monster geschapen. Ach, ik haat het soort weer. Zonnig, onbewolkt, heerlijk. Precies zo'n dag waarop die Snerfsmurfen alleen maar blij zijn. Ja. Ach, kon ik er maar eentje te pakken krijgen van die blauwe wezens. Ach, dat doverweek, die grijns van dat blauwe gezicht. Ah, laat me toch los, gesjeeste kat. Ik heb je toch gezegd me niet te onderbreken als ik medelijden heb met ze. Wat staat? Ik droom, geloof ik. Uit met de pret, karkamel. Smurf, je mag dan al groot zijn. Ik ben nog steeds veel groter. Nou en, ik heb je. Jij brutale kleine impertinent. Gillen heeft geen zin, dus spaar je adem maar. Want ik neem je mee naar een storp als mijn gevangen. Is dat dan... naar jullie dorpje? Hoor je wat ik zeg? Nou, loop pas. Oh, je hebt me te pakken. Oh, doe me alsjeblieft geen pijn. Ja. Oh, ik hoop maar dat ik me kan bevrijden voordat hij dat nog grotere net pakt dat aan de muur hangt. Nou heb ik jullie allebei. Oh ja, zeg maar wel. Hé, wat betekent dit? Hey, Azrael, speel het spelletje dan mee. Dit is een gratis reisje naar een smurfendorp. Katapult is klaar, Grote Smurf. Goed zo, Knutsel. Nou eens kijken of we die wolken groter kunnen maken zodat het gaat regenen. Grote Smurf, Grote Smurf! Oh, Grote Smurf, kom gauw! Smurfin, wat is er? Botige is in een reus veranderd en... Een reus? Ja, en nou is hij weg om Karkamel te vangen. Ik geloof dat er iemand met mijn vergrootformule heeft gesmurfd. Vooruit, allemaal naar het dorp. Oh, wat versmurfelijk. Dit is afschuwelijk. En het is allemaal mijn schuld. Jouw schuld? Ja. Oh, wat moet ik nou? Ah, zit dat zo? Oh. Hé, hey, Smurfen! Al jullie problemen zijn opgelost. Moet je eens zien wat ik gevonden heb? Karkamel! Azrael! Jullie hebben niets te vrezen. Ik heb hem met één hand gevangen voor eens en altijd. Oh, ga dat moeilijk doen. Ik zal je een lesje smurfen. Dat was niet eerlijk. Dan gaan we de rest pakken, Azrael. Kom in. Oh, Grote Smurf. Wat moeten we doen? Dit mengseltje veroorzaakte alle ellende, maar kan het misschien ook oplossen. Lieve Smurfen, we moeten snel zijn. Jullie moeten het volgende doen. Eindelijk heb ik jullie dan. Ja, allemaal. Ja, allemaal. In één keer. Azrael. La, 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 la. Ah,
Ach, ze zetten je voor aap, Azrael. Je bent niet eens in staat om die blauwe erten te vangen. Ja, je makkelijk praten. Ik had u wel eens willen zien. Ja. Azrael, hier zijn we. Ja. Klaasmulven, springen! Azrael, ze waren je te slim af, hè? Weet je wat jij bent? Een ellendige, mislukte mitskleun. Die klungelachtige onhandigheid zal niet ongestraft blijven. Daarom heb ik besloten al die smurfen voor mij alleen te houden. Azrael, wat is dat? Nou, Azrael. Ik maak alleen maar een grapje. Je mag een paar smurfjes hebben van mij. Een heleboel smurfen zelfs. Alle smurfen? Oh, ik meende het niet, Azrael. Ik maakte alleen maar een grapje. Zie je dan niet hoe ik lach? Oh, maar ik geloof dat ik nu ga huilen. Oh. Zo, en nou het elfenwortel en alles wordt weer helemaal normaal. Bedankt, grote smurf. Groot zijn is wel even leuk. Maar je voelt je wel eenzaam daarboven, hè? En wat Azrael betreft, dat mengseltje raakt weer uitgewerkt. Maar niet voordat die Karkamel zo ver opgejaagd heeft dat hij ons dorp nooit meer vindt. En nou is het tijd om schoon schip te maken. Bril Smurf? Ja, meneer Grote Smurf, hier ben ik, Grote Smurf. Grote Smurf, u bent toch zo waanzinnig briljant. Zou u niet een schoonmaakdrankje kunnen smurfen? Dan hoef ik dit niet te gebruiken. Een ander drankje? Oh, nee! Geen drankjes. Hoe durf je, Brilsmurf? Ik maak maar een grapje. Help, Grote Smurf, help! Dit is een goede les voor onze Brilsmurf. Doet die nooit meer. Smurfin, je hebt op smurfelijk gelijk, hoor.